Guapo Cozinha! Titi Teach, Guapo Cozinha! Book Club! Book Club! Web School! Studies and Pros! Welkom bij weer een hele nieuwe aflevering van TV Teach. Met, zoals jullie kunnen zien, een prachtig nieuw decor. Wat je vandaag in TV Teach kunt verwachten zijn de 3 bekende segmenten: Book Club, Web School en Studies and Pros. Laten we snel beginnen met de Book Club. Dus ga nergens heen, blijf zitten waar je zit. E Guapo Cozinha! Titi Teach, Guapo Cozinha! Titi Teach, Guapo Cozinha! Welkom bij een nieuwe aflevering van TV Teach Book Club. In TV Teach Book Club vandaag een interview met Sjaak Teunissen, een schrijver van 4 romans en 3 kinderboeken. En zijn boek is uitgekozen door de Book Club. Sjaak, welkom in ons programma. Fijn je hier te hebben. Je bent directeur geweest van een MAVO-school, Sint Augustinus. Ja. Dus eigenlijk was zeg maar schrijven niet meteen je eerste beroep, toch? Oh nee, zeker niet. Dus het schrijven ben ik eigenlijk begonnen na mijn pensionering. Okay. Want in mijn tijd ging ik nog met 50 jaar met pensioen, dus ik ben toch nog vrij jong kunnen beginnen met schrijven. En dan heb ik dus eerst die kinderboeken. En mijn behoefte was om 3 kinderboeken te maken voor de verschillende fasen van de basisschool. En dat is me aardig gelukt. Goed, laten we dan kijken. Ja, dus, dit is het laatste. Ja, dit is het laatste boek. Het boek dat uitgekozen is voor de boekclub. Spooky Bandido, y Buscadona di Oro. En er is ook een Nederlandse versie van. Spoken, schurken en goudzoekers. Correct. Maar voordat je bij dit boek aankwam, heb je nog 2 andere kinderboeken geschreven. Wat kun je daarover vertellen? Nou, die andere kinderboeken, het eerste boek wat ik geschreven heb, is voor kinderen voor de eerste, tweede, eventueel 3e klas. En dan, dat is ook vertaald in papiaments. En dan het tweede boek, dat gaat over een kododo, een blauwsana. En dat is meer voor de kinderen, laat ik zeggen, 3e, 4e, 5e klas. En daarna kwam voor de hoogste groep dat boekje van die spoken, schurken en goudzoekers. Zo. Goed, en wat was er nou de reden van dat je besloot om kinderboeken te gaan schrijven? Nou, omdat toen ik op beroepen kwam, begon ik aan een basisschool. En het viel me toen op, en dat was eigenlijk een handicap voor de kinderen, dat er absoluut geen literatuur of lectuur was, leesboekjes waren in het Nederlands, in het papiaments en die zich afspeelden op Aruba. Okay. Dus het ging allemaal over situaties in Nederland, voor de kinderen wereldvreemd. En toen heb ik eigenlijk voor de klas, toen al op de vloeistofduplicator, heel primitief, heb ik verhaaltjes geschreven die ik dus vermenigvuldigde en in de klas liet lezen. Ja. En dat is na mijn pensionering dus uitgegroeid tot het schrijven van echt een boekje. Dus toen schreef je ook al verhalen over John Choco? Ja, dat was me wat me net inviel. Ja. Maar dat ging meestal wel over dieren en over de natuur en situaties echt die de kinderen herkennen. Oké. Nou, mooi. Dus u heeft eerst kinderboeken geschreven en vervolgens ging u ook een roman schrijven? Nou, nee. Het liep een beetje door elkaar. Ja? Ik had een kinderboek af en toen ben ik aan het eerste boek begonnen, de eerste roman. Dat is Eilandzigeuner. Deze? Nee, sorry. Tranen om de Ara, dat was het eerste. En daarna ben ik weer met een kinderboek verder gegaan. Oh, dus het liep een beetje door elkaar. Ja. En wat zijn de grote verschillen als je aan het schrijven bent, als je kijkt naar het genre kinderboek en een roman? Oh, dat is, als schrijver. Meestal denkt men dat het schrijven van een kinderboek gemakkelijker is. Ja. Dat is juist moeilijker. Oh, is bij een zo? kinderboek, ja, want je moet afdalen in je taalgebruik en ook in je denkwijze naar het niveau van een kind. Ja. En dat is voor ons volwassenen heel moeilijk. Want al gauw schrijf je eigenlijk vanuit ons denken als volwassenen wat de kinderen niet vatten. Oh, okay. Dus als ik moest nadenken hoe ik verder moest, gaf me een kinderboek meer problemen dan het schrijven van een roman. Aha, interessant, leuk. Vertel eens even in het kort waarom je gekozen hebt om het verhaal zeg maar, te laten gaan over de Franse pas. Nou, omdat ik wil een verhaal hebben over spoken. En hier beroep is het algemeen bekend dat in de Franse pas, daar spookt het. Ja. Ja, en dus dat heb ik als uitgangspunt genomen.
En ik heb wel heel veel inlichtingen ingewonnen bij iemand die in de Franse Pas woonde vroeger. Ja. En ik zei, vertel me iets over vroeger. Ja, zei, maar dan lach je me uit en je gelooft me toch niet. Ik zei, vertel het. Dus hij heeft me heel veel stof aan de hand gedaan. En daar heb ik elementjes uitgepakt om dit boek te schrijven. Dus eigenlijk is het boek, het zijn 3 verhalen. Dus het eerste verhaal speelt zich af in de Franse Pas. Het tweede verhaal over schurken, dat speelt zich af. Ik woon hier op Savaneta, eigenlijk tegenover mij, op het Rif bij Savaneta. Dat gaat dan over bandieten en die overvallen daar dezelfde personen die ook in die spoken voorkomen. Die gaan daar kamperen en ze worden overvallen, ze worden ontvoerd. Spannend. Ja, dat is wel heel spannend, ja. En het derde boek, dat speelt zich af eigenlijk bij Rooi-Taki in de buurt, ook bij de Franse Pas in de buurt. En dat gaat over goudzoekers. En dat ben ik op het idee gekomen omdat er een artikel in een krant stond hier, dat er vroeger toch wel goudoproepen gebruikt is van een bandiet die vluchtte met het goud voor de overvallers, de Nederlandse piraten. Ja. En die heeft dat hier verscholen. En in die tijd gingen de mensen hier zoeken om dat goud te vinden. Dus ik heb er weer een verhaal van gemaakt met fantasie. Ja. Ja, en het spreekt de kinderen aan. Want dit boekje is erg gewild bij de kinderen. Ik ga een klein stuk voorlezen uit het boek Spoki Bandido y Buscadona di Oro. De 3 kinderen, 2 jongens en een meisje, staan aan de rand van een groot gat waar rook uitkomt. Poco poco e carpacci a zweef bin ribanang. E la queda pega banda di nankara. E raio di luz for di suwowanang tabata dirigir riba e buraco. Como fechionan lento un man flaco di hueso bieu a sali riba e randi e buraco. Net dilante di pianan di Carlo e man agarra tene dentera. Di spanto Carlo allaga e fox cai dinge buraco. E quiera cana bij atrás, pero tabata manera su pianan tabata paralisa. Nou, dat stukje was al zo spannend. Ik ga niks verklappen. Je moet zelf het boekje kopen, bij Unoka of bij Van Dorp Boekstore, om te kijken hoe het verhaal verder afloopt. Nou, Sjaak, mijn vraag is nu spelen alle verhalen, alle boeken, de kinderboeken, de novellen die je hebt geschreven, spelen ze zich allemaal af op Aruba? Nou, de kinderboeken wel. Ja. En van die romans, dus de Tranen de Are, Eilenzigeuner en De Roep van de Tropiaal speelt zich hoofdzakelijk, vooral het laatste op Aruba af. Alleen dit boek hier, Diva, dat speelt zich overal op de wereld af, behalve op Aruba. Oh, oké. Dat is leuk. En ben je ook zelf naar die plaatsen geweest die je dan in de romans beschrijft? Soms En wel, deze? maar je kunt ook heel veel via Google kun je Research? opzoeken. Ja. Ah, oké. En wat ben je nu ook ergens mee bezig met een bepaald project of boek of iets? Ja, ik heb net een verhalenbundel, dus Arabaanse verhalen, is net opgestuurd naar de uitgever. Oké. Dus, en waarschijnlijk komt dat misschien september, oktober, dat verschijnt. En dan ben ik al een hele tijd bezig met een roman weer, maar die speelt zich weer af in Nederland. Oké. Dus maar die is nog in wording. En beide zijn boeken voor volwassenen? Dat of- zijn boeken voor volwassenen, ja. Oké, de verhalenbundel ook? Ja, Oké. ja. Ja. Nou, ik wil je hartstikke bedanken voor je medewerking aan TV Teach. Ik vond het heel interessant. Graag gedaan. Ja? Goed. Nou, we kijken uit naar de nieuwe boeken die uit gaan Oké. komen. Ja. En Sjaak, we eindigen ieder segment altijd met onze slogan. TV Teach, Wak Babusinha. Doe je dat met me mee? Ja. Ja? Oké, daar gaan we dan. TV Teach, Wak Wak Babusinha. Tifi Teach, Wak Babusinha! Tifi Teach,